In gearworking met Omroep Max had Omroep Friesland het oranje reportages maken voor het programma Expeditie Nederland. De besten sturen wij nog eens uit. De reportages binnen maken naar aanleiding van een thema. We beginnen nu met het thema wetter. Hey, Rebo, we zijn er. Oh, oké jongen, tot zo. Hoi. Ik ben dus onderwijs naar Rebo Hogendoorn. Het thema voor jou is wetter. En Rebo heeft er een prot om uit te krijgen, want hij woont op een eiland. Daar. En hij heeft een speciale reis, want hij heeft de Titanic neu maken. Op schaal. En Joet gaat hij daar voor het eerst maar te varen. Dus dat maar goed gaat. Strak in pak is hij. Ah, Rebo. Goedemorgen. Dat ziet er netjes uit, jongen. Ja. Maar dat is speciaal voor vandaag. Ja. Dat is wel het idee. Ik denk een beetje ook in die tijd een beetje kleden. Oh. Hoe is het om op een eiland te wonen? Oh, het is heel vaak, ze heeft heel veel voordelen, want het is wel apart, het is wel leuk, maar tenzij het slecht weer is of stormt of zo, dan heeft het een paar minpuntjes. Maar ja, met een grote golven, zeker met die schoutjes, als die helemaal water scheppen, dan gaan ze ook meteen naar de kelder toe. Maar dat hebben we gelukkig nog geen één keer gehad. Nou, eventjes niet in het water pleuren. Nee, Ja, hoi hondje. Ja, hoi, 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 hoi. zo warm is het water nog niet. Waar is hij, de Titanic? Hij staat boven, kom maar mee. Hier ligt ook nog wel het een en ander overal. Ja, we zitten hier ook in de scheepsbouw een beetje en onderhoud en reparatie. Oké. Dus we zijn heel veel met boten en dus ja, van alles met de watersport eigenlijk bezig. Dat is jouw passie. Ja, ik ben altijd al een botengek geweest en als het met water te maken had, was ik mee weg. Dus dat heb ik al van jongs af aan. Dan zoek je een hobby en dan ga je dus ook gewoon een boot bouwen. Ja, klopt. En dit is hem geworden zover. Jongen. En waarom heb je dit gemaakt? Een beetje een gekte voor het schip eigenlijk. Dat heb ik al heel lang. En ik ben de eerste model Titanic was ik met Knex aan het maken, zijn die plastic stokjes. En van Lego maakte ik het wel eens. En toen heb ik eentje van hout gemaakt, toen ik een jaar of 8 was. En nu ben ik deze gaan bouwen. Dus je hele leven houdt het je al bezig eigenlijk? ja, die uitstraling die heeft wat, vind ik. En het verhaal is ook heel interessant natuurlijk. Een onzinkbaar schip dat op zijn eerste reis eigenlijk al gezonken is. Ja. Dat gebeurt niet vaak. Nee. Vandaag heb jij je eerste reis. Ja, ik hoop dat die beter afloopt. Ik denk het wel. Is je zwaar? Nu is hij... Papa, wacht even. Wacht. Ja, pak die anders maar even af. Hij is nu 25 kilo, dus zonder ballast plaat eronder. Ja, het is niet heel handig wat je nou doet, maar... Ja, grapjas. Maar mijn droelblad doet het wel. Christus ten paard. Wat nou, Rebo? De motoren doen het niet, maar ik snap niet waarom, want ik heb hem getest en alles deed het. Daar gaat hij lopen etteren. Ja, oké. Godverdomme, jongens. Hij doet het. Ja, nu wel. Opgelucht of? Ja, eigenlijk wel. Want daar is het nu niet, dan heb ik wel een vet probleem. Maar... Het is toch iets hè, met die Titanic. Ja. Durf je er nu wel voor te gaan dan? Ja. Af en toe een beetje risico is ook wel leuk. Ik wil even kijken hoe ik hem er nou in ga leggen, want ik heb nu geen waterpak aan. Reeks alsjeblieft, jongen.
En het is ook een speciale datum, hè? Ja, het is eigenlijk precies 110 jaar geleden dat echt de Titanic wegvoer op deze datum. Dus vandaar het idee ook eigenlijk dat ik het vandaag wou doen. Titanic is aan het varen officieel. Ja. Hoe vond dat, jongen? Ja, echt heel goed eigenlijk. Ik heb hier 2 jaar geleden, toen ik hier aan begon, keek ik al eigenlijk uit naar dit moment. Dus dat is nu wel heel leuk dat het nu eigenlijk zover is. Hoe zit het met de route? De route is in principe eigenlijk hetzelfde. Van de overkant waar we net vandaan zijn gekomen naar het Scootjemuseum toe. Is op schaal van de Titanic net zoveel als dat de Titanic vroeger van Southampton naar New York toe moest. Aha. Dus dat is dan in kilometers, is dit het in meters. Zijn we het ijsbergpunt al gebaseerd? Hier zou ongeveer op de route van de Titanic de ijsberg moeten zitten. Maar gelukkig zijn er hier nog geen, dus er is nog geen gevaar. Nee, dat zijn dus op de echte Titanic ook. Ja, maar het is nu dag, hè, dat speelt. Ja. Nou, gelukt. Ja, hij is aangekomen, heel huids. Dus, Het is een perfecte dag. ja, helemaal zoals ik me had voorgesteld. Motorsloper Leo Schuil jouwt hem zelfs nog 4 uur de tijd en dan houdt het ermee op. Dat zal nog een hele tour worden trouwens, want 2 pakhuizen en een paar bijgebouwen staan graadvol met motorframes, banden, helmen, motorblokken, kilometertellers. Neem het maar op, Leo Schuil, hij had het. We hebben allemaal onderdelen in. Er staan op een motorfiets achteraan. Er staat nog een jeepje achterin. En wat laat je er nogal hier? Helmen, onderdelen, motorfietsen. Dus je legt er wel een klein beetje. Hoeveel motorfietsen staan hier nou, denk je? Ik heb er geen idee van, want ik heb de laatste tijd niet meer geteld. Ik weet het echt niet. Wat maak je er mooi? Ja, ik probeer ze dus wel allemaal te verkopen nog. Want ik wil toch met een jaar of 4, 5 wil ik wel stoppen. Dus dat zal toch een keer eind aan moeten komen dat. Maar nou, hij won een heel soort, hè? Ja, Ja, dat- een verkeepje binnen 4 uur. Nou, ik probeer het, hè. En nou langzaam onder de afscheid van nemen? Ja, ja. Ja, ik probeer echt van, nou ja, van het jaar dus wel dat ik maar stop. Dat is de beste klus. Ik hoop dat het me lukt. Ik hoop het. Nou ja, heel veel onze boeken. Kijk, Spiekerman. dat was een ijspietwee. Nou, een helm. Dat is nog een helm. Het is geen motorhelm hoor, een van het Nederlandse leger. Maar dit is al het spul wat jullie hier nog hebben? Nou, hiernaast dus ook nog een andere loods hiernaast. Daar gaan we Hiernaast? straks even heen, ja. Je hebt nog een loods? Ja. Hal nummer 2. Dat is de haal 2, ja. Maar eigenlijk ben je al sinds 1999 aan het opruimen. Ja, dat denk ik wel, maar ja, het gaat ook niet zo hard hoor. Nee. Nee, want sommige dingen weet ik niet kwijt. Nee. Maar ik wil nou toch wel een beetje actie erachter zetten hoor. Toch wel? Ja. Ja, volgende maand word ik 84 en dan denk ik toch wel dat ik een beetje ophouden moet. Ja, dat zei je 25 jaar geleden ook. Ja, ja. Welkom. De koffie staat al klaar. Ja, de koffie staat al klaar. Je komt hier regelmatig deel bij de reken heer maar. Schuul. Oh, reken maar. Eigenlijk is Schuul al vanaf 1999 aan het opruimen, hè? Ja, oproepen, ja. Ik zie je nooit rond te komen. Nee. Nou, dan kom ik weer wat bij. En dan gaat er weer wat af. En dan komt er wat bij. En dan weer wat af. Nee. Kijk maar.
vraag voor dat ding? Ja, dat zou zoiets waard wezen. Ja, wat een gekke voor Heel apart. Ja. Ik ken hier wel €400 bieden. Dat moet ik maar zeggen. Slaap ik vannacht niet. €500, dan haal ik hem van een week op. Ik twijfel nog zo. Misschien moet ik zelf nog een keer gebruiken, wie weet. Nee, dan kun je hem van niet krijgen. Dan krijg je hem meer, dan kun je hem gebruiken. Ja. Ja, nee. Nee. Nou zo. Dan drink ik een bakje koffie en dan moet ik het helemaal maar doen. We drinken een bak koffie. Dus dat Opromien en Leo Schuil, dat is dan net echt een ideale combinatie. Nee, dat wordt hem niet. Nee, want dan gaat de naam Leo Schuil verloren. Dat moet niet. Nee, Dat kan niet. Nee, dat kan niet. Hij heeft een instituut, hij wordt opgezet. Ja. Dat is niet overlijden.